Net voorbij de splitsing van de Riethorsterweg en de Broekweg in Plasmolen ligt de Vlinderwei Plasmolen. Een uit de kluiten gewassen bloemenwei voor vlinders, andere dieren en mensen ontstaan naar een idee van het idylle project van de Vlinderstichting. We noemen het nadrukkelijk Vlinderwei, omdat we er, gezien de ligging tussen de rivierduintjes en de Jansberg, voor gekozen hebben om er alleen in Nederland in het wild voorkomende planten in te laten groeien. Het begon oorspronkelijk met een plantenmarkt in het dorp Middelaar ter ondersteuning van activiteiten in het dorpshuis. Toen het dorpshuis overging naar een nieuwe eigenaar, gingen we op zoek naar iets anders om het vergaarde geld te besteden. Om ons heen kijken zagen we dat de bermen in ons dorp wel groen waren, maar niet bloemrijk. En zo ontstond het idee om een stukje grasland in het dorp om te toveren naar een stukje bloemenwei. Uiteindelijk kwamen we terecht bij de gemeente Mokermiddelaar, die een stuk grond in bruikleen beschikbaar stelde. Helaas net te laat om mee te kunnen dingen naar geld voor een idylleproject van de Vlinderstichting. Toen zijn we maar zelf begonnen met het geld van de plantjesverkoop en de hulp van de gemeente. Het stuk grond werd afgegraven om zoveel mogelijk bramen, wilgen en pitrust te verwijderen. De afgegraven grond werd naar de zijkant geschoven, zodat er wat relief ontstond. Daarna hebben we struiken aangeschaft en geplant. Om diversiteit te krijgen in de begroeiing werd het terrein volgelegd met hooi uit Groesbeekse natuurgebieden. Daardoor werden de akkeronkruiden onderdrukt en ontkiemde er zaden van planten die hier van nature voorkomen. Het jaar daarop kregen we alsnog financiële steun van de Vlinderstichting. Als je doorloopt over het bruggetje, kun je een wandeling maken over het struinpad door de weilanden richting Plasmolen. We maaien dus regelmatig kleine stukjes, maar wel iedere keer andere stukjes.
Ook zorgen we dat planten die woekeren, zoals bramen, niet de overhand krijgen. We doen 1 keer per maand onderhoud met een aantal vrijwilligers. Uiteraard houden we dan ook gezellig pauze met koffie en iets lekkers. Verder geven we af en toe rondleidingen voor liefhebbers en belangstellenden. De vlinderwei is voor iedereen vrij toegankelijk. Alleen honden zijn niet toegestaan. Er staat een bankje waarop je kunt relaxen, genietend van alles wat er om je heen te zien en te horen is. Inmiddels zijn we een aantal jaar verder en nu vliegen er tussen half juni en half augustus ongeveer 100 tot 140 vlinders rond van 28 verschillende soorten. Ieder jaar worden er wekelijks vlindertellingen gehouden waarmee dit in de gaten gehouden wordt. Elke vlinder heeft zijn eigen bloem waar hij zijn nectar vandaan haalt, maar ook planten waar hij zijn eitjes op afzet, de zogenaamde waardplanten. We proberen om het maaibeheer zo te doen dat er altijd genoeg planten overblijven voor de rupsen. Behalve vlinders zijn er ook veel bijen en hommels. Ook zien we regelmatig dat de das zijn territorium markeert. Komt er af en toe een vos en leven er verschillende soorten muizen, vogels, kikkers en de zandhagedis.
Jaarlijks houden we in Middelaar een plantjesmarkt, waar we zelf gekweekte plantjes verkopen. Ook staat er vaak een plantenstalletje aan de Elsestraat 4 in Middelaar. Van de opbrengst hiervan bekostigen wij het onderhoud.